8e journée de Bet Center League avec le leader l'Antwerp qui accueillait Herentals. Une affiche très intéressante sur le papier avec un véritable derby ce soir avec donc les hommes d'Yves Heremans à la recherche d'un succès ici en terre anversoise. L'équipe d'Herentals qui n'a pas des bonnes stats contre cette équipe anversoise et ça a failli d'ailleurs très mal commencer avec ce poteau de Annan. L'Antwerp qui a eu la main mise durant les premières minutes et puis Herentals a pris largement le dessus. Il y a eu d'abord cette barre transversale de Mohamed El Fazi, mais pas d'inquiétude, il va rectifier tout cela très rapidement avec le but d'ouverture pour le meilleur buteur de cette équipe qui inscrit à ce moment-là son 5e but de la saison. Mohamed El Fazi dans un grand soir, tout comme cet homme Jawad Yachou qui vient doubler la mise avec ce but entre les jambes de Duro. Et on saluera également le travail préparatoire. Jawad Yachou vraiment excellent ce soir. 0-2, c'est la surprise quand on sait que Herentals ne s'est jamais imposé ici dans cette salle. Et ça va même faire 0-3 avec ce geste splendide de Mohamed El Fazi. Ce lob sur le gardien Duro. Absolument impressionnant El Fazi en première mi-temps et la défense qui est aux abonnés absents. C'est la catastrophe totale et puis ce sera même 0-4 avec encore une fois Duro qui n'est pas autoritaire là à son premier poteau, qui se fait encore avoir là le gardien français. Vraiment un très mauvais match de sa part et ce sera même 0-5 juste avant le repos avec Damani. L'Antwerp qui va quand même trouver l'ouverture à 4 secondes du terme de la mi-temps avec Annan. Un but qui arrive malheureusement déjà trop tard pour les Anversois. Ils ont essayé de relancer un peu le suspense en deuxième mi-temps, mais vous allez le voir, ce sera très compliqué. Car à chaque fois, il y aura un brillant Talawi sur la route. Et puis en face, on continue à être très réaliste avec Jawad Yachou qui vient ici se défaire de Duro très facilement. Plein de sang-froid et Yachou qui inscrit un triplé contre ses anciennes couleurs. Bale pour le 2-6 pour maintenir ses 4 buts d'écart. On se dit à ce moment-là, tiens, qui sait, sait-on jamais. Mais dans la foulée, Herentals inscrit le 7e but, un but 100% Bouri. Ali pour Bilal de 7. L'Antwerp va trouver une nouvelle fois l'ouverture par El Assiri, très discret ce soir, comme l'ensemble de ses partenaires. Un véritable off-day, 3-7. Un but qui ne change absolument rien, tout comme cette exclusion de Bilal Bourou qui ne va même pas provoquer de panique au sein de l'effectif campinois, tant la maîtrise des hommes d'Yves Heremans est grande dans cette partie. Il y aura quand même un 10 mètres pour El Fakiri qui n'a pas été en réussite ce soir. Il a tenté à de multiples reprises sa chance, l'ancien de Charleroi, mais sans vraiment de succès. Duro qui sortira un 10 mètres. Et en toute fin de match, Sababti va inscrire le 5e et dernier but de son équipe. Mais c'est évidemment trop tard. Défaite pour l'Antwerp qui perd donc son brevet d'invincibilité et aussi sa première place au profit d'Anderlecht. Et on écoute les deux coachs. Yves Heremans, sommigen zullen zeggen voor de ene ploeg een off-day, dan was het voor jullie een on-day. Ja, ik vond ons heel sterk. Ja, in het begin waren we het een beetje moeilijk. Hebben de mannen ook wel een paar kansen. Maar dan pakken we het eigenlijk wel over, vind ik. En dan hebben ze wel heel efficiënt afgewerkt. En ja, met de juiste mentaliteit gespeeld. Ze waren heel agressief. We hebben veel duels gewonnen. De tweede bal was van ons. En we hielden eigenlijk ons kort spel was goed. Dat doen we graag. Vooracties en snel spel. Die kwam er nu uit. We hebben er een paar keer een foutje op gemaakt. Maar ja,
Ik ben wel heel content met wat de jongens vandaag hebben laten zien. Fris, ongecomplexeerd in die wedstrijd gestapt. Ja. Maar hier in Antwerpen, ons mannen ja, die willen hier altijd winnen. We hebben hier altijd al wel een goede partij gespeeld ook. Hè. Alleen konden we het nooit niet vasthouden en vandaag hebben we het vastgehouden. En ik vind toch dikke chapeau voor mijn spelers. Okay, proficiat Karim Baghar. Mogen we bij jullie dan spreken van een collectieve off-day? Ja, dat mogen we zeker zeggen. En zeker in de efficiëntie denk ik. Ik denk dat Herentals vandaag proficiat een sterke wedstrijd speelt. Ook heel efficiënt. De momenten dat ze uitbraken maakten ze de ballen ook af. Ik moet ook een pluim geven aan de doelman van Herentals vandaag die een hele goede wedstrijd ook pakt. Maar inderdaad, je hebt zo van die dagen en de eerste helft had de wedstrijd eigenlijk al gespeeld. We hebben de tweede helft geprobeerd om er nog een wedstrijd van te maken. Maar je voelde vandaag dat het niet zou lukken. Maar ja, vandaag belangrijk, de 3 punten verloren. Niet meer dan dat. We hadden natuurlijk die wedstrijd willen winnen. Maar ik denk dat Herentals vandaag een hele goede wedstrijd speelde. We wisten dat op voorhand. Heel wat jongens met een verleden bij Antwerpen. Dat het tegen Herentals, wat ik een heel goede ploeg vind, dat het nooit makkelijk zal zijn. Maar als je dan niet efficiënt genoeg bent en je gaat dan een aantal doelpunten echt in cadeauverpakking gaan geven aan een hele goede ploeg, ja, dan kan je zo'n wedstrijd niet winnen. En ik denk dat vandaag dat we nederig moeten zijn, allemaal in de spiegel moeten kijken en vooral beseffen dat het maar om 3 punten gaat gaan. Uiteindelijk zijn er nog play-offs. We doen nog volop mee van boven. Er komen nog wedstrijden aan. En uiteindelijk, het is cliché, maar het is wel de harde realiteit dat we op het einde van het seizoen in de play-offs er moeten staan. Want iedere keer als jullie dan een doelpuntje maken en er zou misschien een sprankeltje hoop in kunnen geslopen hebben, ja, dan scoren ze meteen tegen. Ja, ik ga ze niet bij naam noemen, de spelers. Ik zal het wel maandag zeggen, maar een aantal spelers vandaag toch heel ongelukkig. Een hele slechte wedstrijd. Maar we gaan niet al hetgeen dat goed was de afgelopen weken, maanden, plots hier na een wedstrijd die verloren is, gaan weggooien. We gaan wel blijven stilstaan met hetgeen vandaag is misgelopen, uiteraard. En daar lessen uit trekken en proberen om volgende week terug die wedstrijd te winnen. En als we volgende week die wedstrijd terug winnen, zijn we terug op Telan. En dan hebben we nog 1 competitiewedstrijd in Charleroi. En dan kunnen we een bilan opmaken en een evaluatie maken van in die eerste ronde. Maar ik kan niet spreken dat we van dit moment een slechte eerste ronde zijn aan het spelen. Helemaal niet. Maar vandaag, zoals je hebt aangehaald, gewoon een off-day en proficiat aan Herentals. Yves, om af te sluiten, Karim heeft hem al bejubeld. Ja, jullie doelman heeft een flink aandeel alweer. Hè? Ja, alweer. Maar vorige week was het iets minder. Maar deze week pakt hij hier perfect. Maar er zijn nog een paar spelers die wel getoond hebben dat ze heel sterk zijn. En ik wist dat op voorhand. We weten onze Fashi, Damani, zelfs Bapti, Jawad. Eigenlijk waren ze allemaal goed. Ik ben heel content van mijn jongens. Heren, bedankt voor de toelichting. Fijne avond nog. Dankjewel. Hè. Heel